Hey, het is ik ben niet alleen vandaag. Ik ben met Lona! En... Hey! Waarom moet ik het vertellen? Wij zijn hier vandaag bij Technopolis. Ik weet niet hoe dat je het best uitspreekt. Niet triggerd worden als ik het verkeerd doe. Maar wij zijn hier niet zomaar. Wij zijn hier natuurlijk voor een heel leuke dag te hebben. Maar wij zijn hier ook omdat vandaag de première is van Big Hero 6, de serie. Wij gaan vandaag de eerste 2 afleveringen zien en ik ben wel een beetje benieuwd. Voor de eerste 2 afleveringen te zien. Ja, die ga ik natuurlijk niet tonen. Daarvoor moet je zelf maar kijken. Elke zaterdagochtend om 10:09 op Disney Channel. Pakt u 2 seconden aandacht. Hallo kiddo! We gaan nu naar een film kijken. Straks gaan wij een robot maken van een afwasborsteltje. Oké, wij hebben ondertussen de eerste 2 afleveringen gezien. En ik was een heel grote fan van de film. Normaal ben ik er een beetje tegen als er een serie gemaakt wordt van een film. Maar nu vind ik het niet zo erg, want in de film aan al de karakters een uitgesproken karakter. Ze waren heel specifiek, je zag echt de kenmerken. In de serie kun je dat eigenlijk nog meer zien, dat wordt nog meer uitvergroot en dat vind ik wel leuk. Dat is heel tof om te zien, dus ik zou jullie zeker aanraden om elke zaterdagochtend te kijken naar Big Hero 6. De serie, zeker stil! We zijn hier ondertussen mooi aan het versieren. Lona wou eerst een lieve heersbeestje, maar uiteindelijk is het een soort van pauw geworden. We hebben gewoon een pluim erop geplakt en ja, het is dus een pauw aan het worden. Wat zijn jullie aan het maken? Een mop. En we gaan dan nog een goedje maken. Maar je mag nog, ja. Zeker dat. Ja. Ja, hoor de klokken luiden. Hoor de klokken luiden. Broeder Jacob. Misschien een goede Jacob. Hoor de klok luiden. Hoor de klokken luiden. Bam bam bom, bam bam bom. Wauw. Onze eerste ouders zijn onze ouders en papa. En jullie zijn onze grote mama en grote papa. En onze eerste mama, ja, dat is natuurlijk mama. En natuurlijk papa. En jullie zijn natuurlijk papa en de mama. Hoi man! Het is goed. En ik heb je niet gevraagd. Dus hou me liever in je mond. Hi peoples! Zeg jij daarvan? Ja, het is gedaan. Ja, het is gedaan. Maar moet niet alleen dat zeggen. Wij hebben nu net nog een ijsje gegeten voor onze mooie dag af te sluiten. We zijn hier van opening tot sluit geweest. Het was super leuk. Maar ze is nog niet zo voorbij. Maar nee, boot doet ons op, hè. Ja, dat is zo.
Voor mij is het ook de eerste keer dat ik hier kom. En ik moet zeggen, het is wel echt leuk. Er staan hier echt dingen, zowel voor jong... Er staan hier dingen voor zowel jong als oud. Wij hier als 21-jarigen hebben ons hier echt geamuseerd. Wij als 7-jarigen hebben zich ook geamuseerd. Het was een heel tof dagje met mijn geld verdrukt, met ons eigen geld. We hebben veel bijgeleerd. Ik heb mijn roeping gevonden. Ik moet detectieve worden blijkbaar. Dus ja, dankjewel aan Walkie Talkie. Dankjewel aan Disney Channel. Dankjewel aan iedereen die hier was, die geholpen heeft. Dankjewel aan broer en zus voor mee te komen. Dankjewel aan de lieve mensen die geholpen hebben voor de robots. En dat was het dan. Merci voor het kijken. De link is bij hieronder. Wil je ook komen naar Technopolis? Dan staat de website er ook onder. Met alle info. En mijn broer mag afsluiten. Wat is dat alweer? Tot ik er weer zijn. Totdat ik jullie weer zie. Met of zonder... Varkens. Met of zonder varkens.